Zeelvoetbalvereniging Libertas uit Damwoord moet in actie komen. Het kabinet had juist bekendmaken dat er geen extra stiepen komt voor amateurverenigingen die in niet binnenkwamen door de hege energieprijzen. Wilst zeelverenigingen dit het broeken kennen? De zeelsportverenigingen werd zeg maar, de contracten, de huurprijzen omheen vliegen. En zij geen energierekeningen had die ze, om in aanmerking te komen voor steun. Ja, daar valt de klap met eerst. De financiële zorgen nemen tab bij Libertas. De club zal daarom maatregels nemen moeten. Wie had financieel, zwaar, net makkelijk, laat me samen zeggen. Het is een binnensport, zaalvoetbalje. Dat betekent, we hebben geen inkomsten uit een kantine. We willen de drempel net heen maken, dus contributie wie ik maar €74 in het jaar. Want ja, meestal vooral die voetballen direct nou op veld erbij. Maar ja, we gaan nu wel besluiten als bestuur zijnde om hoe een week of twee een extra ledenvergadering, waar een voorstel is om de contributie wordt te verhegen. De zeelvereniging zal verschillende acties op touw zetten om extra inkomsten te krijgen. Ex-sponsoren binnen wichtig, maar die binnen lastig te vinden. Daar hebben we nu contact met iemand met een bureau die daar heel goed in is. Want ja, Libertas dat draait momenteel hartstikke goed. Zit bovenaan in de Eredivisie. Dus dat wil we eigenlijk wel een beetje verzilveren, die namensbekendheid. En dat moet weer omkomen in sponsorinkomsten.